werken hier als volgt. We hebben hengstveulens en merrieveulens. En in elke categorie bekronen we een kampioen en een reservekampioen. En we hebben geen overal veulenkampioen. Dus, voor de duidelijkheid. Een hengstveulen wordt straks kampioen en een hengstveulen wordt reservekampioen. En dat geldt evenzeer voor de merrieveulens. De jury staat klaar. We gaan ze zo dadelijk uiteraard, want daarvoor bent u hier natuurlijk ook, nog eens een keer in draf bewonderen. Ze zijn gisteren bekroond met een eerste premie. En we gaan eens kijken wat ze hier in deze grote piste aan enthousiasme teweeg zullen weten te brengen. En de supporters vanaf de kant, laat u zich maar horen als u vindt dat het veulen nummer 35 kampioen zou moeten worden. Los van de vraag of de jury uw enthousiasme dan ook zal laten prevaleren. Dat is dan natuurlijk de vraag. Uw aandacht voor Tjipke M.K., geboren op 11 mei. De vader is Teun 505. Uit de model- en sportmerrie Tienke Hesterka, moedersvader Ilke 382, fokkereigenaar Mark Kommerij in Buitenpost. Ja, dan is het een hele grote piste natuurlijk, maar dat geeft de veulens aan de andere kant ook ruimschoots de gelegenheid om hun talenten te tonen. Een bescheiden applausje, het mag natuurlijk best een beetje harder hoor, daar kunnen ze best tegen. Gaan we eens kijken of 37 uit de fokkerij van maatschap Kamminga van de Westereen, of die wellicht wat meer support langs de kant heeft. Wellicht is Peter even langs geweest met een kleine donatie om uw enthousiasme wat op te kweken. Tjalling uit de Westereen. De vader is Wieboud 511, geboren op 20 mei. De moeder is een sterdochter Femke Dijke K. En de moeders vader is Arjen 417. En zoals gezegd, gefokt door en in eigendom bij AFPW Kamminga. Eén aanjager in de piste. Ik snap uw enthousiasme, maar ik krijg van juryvoorzitter Piet Bergman toch ook even de opmerking dat er wel degelijk maar één aanjager in functie mag zijn hier in deze kampioensronde. Dan neem ik aan dat ze gezamenlijk weer binnenkomen en nog eens eventjes in een wat kleinere ronde gaan rondstappen. Ga maar eventjes tussen de kruiwagens door, Willem, als je zou willen. En uiteraard alle volgen. En dan zullen we zo dadelijk per microfoon van Piet Bergsma te horen kunnen krijgen welk veulen hier de kampioenstrofee en daarmee ook de op het spel staande Jasperbokaal zouden jullie nog eventjes hierdoor op willen stellen, allebei, gewoon even achter elkaar, zodat de jury ze ook nog even zo vanaf de zijkant kan zien en jullie ook. En dan gaan we nog dan eventjes stappen, als jullie het goed vinden. Geef de jury nog even een moment de tijd om ze ook op exterieur nog eens eventjes van dichtbij te aanschouwen. Maak ik mijn verhaal over de Jasperbokaal eventjes af.
prachtig initiatief uit de fokvereniging Taatbehoud. Om daarmee de King of the Stallions, de legendarische hengst, 27 jaar jong, van Tekenwijma uit Jisselum, publiekslieveling met afstand tijdens de jaarlijkse hengstenkeuringen. Om die hengst te eren is er een aantal jaar terug de Jasper Bokaal in het leven geroepen. Los van de vraag of die hengst ooit vergeten zou kunnen worden. Hij hoefde zijn neusje maar in het vek tussen de gordijnen door te steken en er stonden 9000 mensen op de banken. Onvergetelijke momenten die we jaarlijks als oprechte Friese liefhebbers met elkaar hebben mogen kunnen delen. Het woord is aan Piet Bergsma. Ik moet nu weer 2 microfoons hebben. Ik doe het niet voor één. 2 hengstvullers terug. Gelukkig laten ze zich in de grote baan ook weer heel goed zien. 2 luxe vullers, 2 goed stappende vullers. De ene die stapt net iets beter dan de andere en is ook iets rassiger en iets beter gebouwd. De andere die draafde iets correcter en iets langer door en iets gemakkelijker. Ja, en dan, wie wordt dan kampioen, hè? Dat zijn de kleine details die het beslissen. We hebben gekozen voor nummer 35 als kampioen en nummer 37 als reservekampioen. Gefeliciteerd. Geweldig, Piet, kampioen en reserve. Dankjewel. Dankjewel. Commentaar ten aanzien van deze hengstveulens en met name ook de mooie opbouw daarin, een beetje spanningsboog creëren en dan toch uiteindelijk met de uitslag komen. En het betekent het zoveelste succes voor die Tienke Hester K. Die al eerder verantwoordelijk was voor een kampioenveulen hier voor Mark Kommerij en Sineke Mekkers, ons oud bestuurslid. De echtgenoot van Mark en zij genieten samen van dit prachtige succes uit hun modelmerrie. En het is hun uiteraard van harte gegund. Maar ook bijzonder eervol toch ook het reservekampioenschap voor de maatschap Kamminga met hun Tjalling uit de Westereen. En felicitaties uiteraard. En onze lintendame Tini van der Meulen die staat alweer in traditioneel Fries kostuum klaar. Dat zijn we hier ook al sinds jaar en dag gewend. Echtgenote van Harm, die hier achter mij staat, heeft dat jarenlang tot volle tevredenheid vervuld. Heeft op een gegeven moment het stokje overgedragen aan haar dochter Jinke. En sinds een aantal jaren is Tini, de kleindochter van Harm en Tietje, hier alweer de volgende generatie van der Meulen die zijn opwachting mag maken. Felicitaties. Feest op de Summerheide bij het eerste kampioenschap. Klap nog maar eens even vorm. Kipte en klaar. 2 keer Ute. Tjalling uit de Westereen. Wieboud keer Arjen. Ja, Dirk voor de tenten. Maar even de hand op elkaar hoor. Wat een feest hier. Wat een schitterend begin van die kampioenskeuring. Van der Meulen uit Hudegriep. En dat speelt voorts geen enkele rol, dat kan ik u verzekeren. Ik wou het u toch niet onthouden. 4 kwaliteitsvolle veulens, gisteren dus bekroond met een eerste premie. Ja, dan is er een van de deelnemers aan de nieuwelingcompetitie een ijzer kwijtgeraakt hier in de piste.
Mocht een van de heren voorbrengen van aandrijvend dat hij zich toevallig tegenkomen, lever ik dan eventjes in hier op het middenterrein. En anders bij het geluidswagen van Joop. Veerle, Troefke, en wat een illustere naam. Dan zou je zeggen, ik heb een speciale troef in handen. En misschien heeft mevrouw de Boer dat ook wel. Je weet het maar nooit. Te winnen. En Tessa. We gaan natuurlijk in de catalogus voor eerst eens genieten van Veerle. En eens kijken of zij ons in betovering weet te brengen met haar bewegingen. Mooi gebouwd, mooi ontwikkeld ook. Een luxe, deftige verschijning. We gaan eens kijken hoe ze kan bewegen. Want ik kan er natuurlijk wel van alles van vinden. De jury bepaalt. Alleen ja, je bent liefhebber en fokker. En dan kan je het soms ook niet laten om toch ook bepaalde zaken toch eventjes, zij het voorzichtig aan te stippen. Maar het mogen duidelijk zijn, de deskundigen die staan hier natuurlijk rechts van mij. Een mooie aansprekende presentatie van Veerle, de jonge Ulbrand. Dus kijken, die Boet 516. We hebben toch ook van Boet al verschillende mooie luxe veulens kunnen bewonderen. De veel besproken Boet zou ik willen zeggen. Maar dat doet op zichzelf verder niet af aan de fokkwaliteit, de mogelijke fokkwaliteit van deze hengst. Troefke van Bijtemahoos. Boet keer Johannes. En dan blijft het natuurlijk altijd afwachten of die veulens die gisteren hiernaast in een kleinere ring een eerste premie ontvingen, of ze dat dan hier op zo'n groot terrein nog een keer willen laten zien. Nou kijk deze eens eventjes. Die denkt van, ik zal het even laten zien hoe mooi af ik ben. Applaus mag natuurlijk best, dames en heren. Ja, dat is genieten geblazen. Ja, dat noem ik pieken op het juiste moment. En of hij nou wel of niet kampioen gaat worden, hij heeft een prachtige show laten zien. Een lust voor het oog. En zo voeren we de spanning mooi op naar de volgende kampioenskandidaat. Want dat zijn ze natuurlijk op dit moment allemaal nog. We maken ons op voor nummer 60. Tweede H. Vader Arend. Arend maal Alwin. Beide hengsten natuurlijk, zowel Arend als Alwin, staande op het bedrijf van de familie Volmer. Internationaal bekende hengstenstation De Lunteren. En weet deze Arend ons ook tot ontroering te brengen. Zou zomaar kunnen. Ja, en dan komen ze uit die hoek vandaan. En dan gaan ze met toch heerlijk lichtvoetig de piste rond. En u mag best nog eventjes klappen. Ook voor deze jonge Arend. Je loopt hier niet zomaar met een eerste premieveulen, dames en heren. Laat dat ook eventjes duidelijk zijn. Ja, en dan denk ik dat de spanning in het kamp van Van der Meulen, de familie Van der Meulen, ook een hoogtepunt nadert. Nu Tessa van de Burgermerheide zijn opwachting zo dadelijk hier gaat maken. Gisteren al verrast
met de eerste premie van deze jonge Ulperon. En weet hij er hier in deze allesbeslissende finale nog een schepje bovenop te doen. Hij komt in elk geval vrij en blij binnen. Of zij, moet ik natuurlijk zeggen. Mooi fijn gebouwd ook, deze jonge Ulperon. Lichtvoetig in zijn bewegingen. Nog een beetje zoekend naar het juiste ritme. En dan komt hij nog een keer heerlijk de vrijheid opzoeken in een mooi galopje. Toch maar weer terug naar moeder. Nou, toch een hele mooie lichtvoetige en gedragen draf. En op dat soort momenten ben ik blij dat ik geen balhoed draag en verantwoordelijk ben voor de klassering. Dat is voorbehouden aan opgeleide juryleden van ons KFPS, die hun ten volle bewust zijn van hun verantwoordelijkheid. Ja, ze komen nog een keer in stap terug als groep. Een klein rondje eventjes binnen de kruiwagen. Goed, een klein rondje stappen nog even met elkaar hier vlak bij de juryleden. En ja, dan heb je als jury de taak om een kampioen aan te wijzen. Dat is natuurlijk schitterend. En ook de reservekampioen. Dat is een voorrecht om dat te mogen doen. Maar ja, dan moet je er straks ook 2 eventueel nog uitsturen. En ja, dat is de minder leuke kant, maar dat hoort er ook bij. It's all in the game. Komt deze kant maar op. En dan gaan we hier ter hoogte van mijn gewone doorstappen, heren, kom maar. Dan ga je hier maar eventjes afslaan, waar ik sta, die kant op. Dan houden we het rondje een beetje kleiner, want anders wordt het vanavond 6 uur, zegt Piet Bergsma. En we hebben nog wat anders te doen ook. Nou, ik ben benieuwd. En u natuurlijk ook. Het geeft zowel Esther Reen, Dick Brummel en Piet Bergsma nog eens een laatste kritische blik over deze kampioenskeuring en kampioenskandidaten laten gaan. En dan geef ik opnieuw uiteraard zo dadelijk de microfoon aan Piet Bergsma om te bepalen welke 2 veulens binnen mogen blijven. Andy. Die? En de 12 in de lijn. Wat denk ik rustig over na. De laatste 2 veulens worden onder dankzegging vriendelijk verzocht om de piste te verlaten. Voor hun is de spanning ten einde. En helaas dit jaar net niet het hoogste treedje, maar wellicht een volgende keer. En dat betekent dat hier de kampioen, dan wel de reservekampioen, dus overblijft. En dat is niet aan mij om bekend te maken, maar dat voorrecht is voor onze inspecteur Piet Bergsma. Ja, dankjewel Henk. 4 merkveulens terug, half 4 eerste premie de middag. Het is al een lange dag voor deze diertjes. Ze zijn gisteren hier ook al geweest. En dat kon je zien bij een van die veulens, die was in stap niet helemaal correct meer. En vandaar dat hij de baan heeft verlaten. Het was wel een heel mooi gelijnd veulen. De andere was ook een veulen wat heel goed gelijnd was en heel goed kon stappen. Ook een paar hele mooie veulens. Maar we hebben overgehouden nummer 55 en nummer 56. 2 veulens die goed in het rastype staan. De ene is wat rastypischer en ook iets sterker gebouwd. 2 hele leuke merrieveulens. Goede fokmerries misschien voor deze fokdag, voor deze fokvereniging. Maar we hebben gemeend
dat het meest luxe veulen en het goed gebouwde veulen nummer 56 kampioen en nummer 55 de reservekampioen. Dat was opnieuw een heel spannend moment. Eigenaren in de buurt, kom maar binnen, zou ik u willen vragen. U komt mee genieten van dit eerbetoon aan deze door u gevatte veulens. Nou, een prachtig succes voor de heer Schaafsma uit Dan Bouden, de reservekampioen. De herstelde de kampioen 56 Troefke van Bijtemouwens. En de reservekampioen Veerle. De boeren, u ziet brandenhoes en natuurlijk een applaus voor Veerle van de heer Schaafsma in Danborg. Kijk en geniet nog een keer. We komen nog een keer voor de ereloge. Laat ook u zich in de ereloge nog maar eens eventjes horen. Een applaus voor die showbing. Troefke, en hij doet zijn naam hier aan, van Bijtemouwens. En natuurlijk Veerle, niet minder. Grandioos. Al kampioen geworden met Albert Loekskoelhoff als gastrijder in de shows op de centrale keuring. En we gaan eens kijken of hij hier ook de nodige potten kan breken. En natuurlijk een kwestie van ook het vol kunnen houden, zijn die paarden voldoende getraind. En daar gaan we natuurlijk wel vanuit. We hebben dan al 2 jaar nauwelijks concours en piekevenementen gehad. En dan is zo'n combinatie met een chase natuurlijk nog wel behoorlijk pittig. Zwaar ook om te trekken. Maar gelukkig, de meeste paarden hebben er zo te zien geen enkele moeite mee. Zijn natuurlijk thuis wel degelijk voorbereid op deze wedstrijdenreeks. En natuurlijk, er komen nog een aantal wedstrijden. De drukke periode breekt aan. Buitenpost, ook meer. Norg en ga zo maar door. En tenslotte in Workum op de straatstenen, waar een van de laatste buitenconcoursen wordt gehouden. En natuurlijk mag ik het concours de Piek Reis, wat ook nog jubileert dit jaar, niet vergeten. 75 jaar concours de Piek in de Zuidwesthoek. '58. 98, 94, 10, 310. Ja. 86, 85, 151 en 127.
En routinier Bouke de Boer met zijn Mark van Bokkum. En ja, de aanstormende jeugd in de persoon van Jelle van der Weijden. Met Maier Blomster van Stalredia. Die doet ook nog volop mee. En let op heren, rijders met Aag Okkema aan het hoofd. Gaan we van hand veranderen. Ringmeester Van der Meulen heeft zijn hoed gelicht. Komen ze in een prachtige Jelle van der Kooi vol spanning ook aan de leidsels. En Pieter Okkema zeer bedreven in dit werk. En dat geldt natuurlijk zeker voor Bouke de Boer. En ooit vanuit de jonge rijders begonnen. En nu al in het grote werk, Jelle van der Weijden. Opstellen mag 58, dan 98, vervolgens 94, dan 10 en tenslotte 304. Wat een spanning en een strijd in de afsluitende fase van deze openklasse nationaal, mogelijk gemaakt door het Hengstenstation, het dekstation, exportstal van de familie Bauma in Aldeborren. Waar u Nane vindt, waar u Heike kon vinden, waar Wilster stond. Voor een trotse en blije Jelle van der Kooi met zijn winnende tiende VDK van de Hengst Andries. Het zilver voor Johannes met Aga Okkema. Dan Pieter Okkema met Robert. Zagrutskos wat. De routinier Bouke de Boer met Mark van Bokkum. Verdienstelijk tussen al dit geweld. Maier Blomster van Stalredia van Hans de Wolf. Die rent ik als eerste sprong. Maar Jelle van der Weijden. En natuurlijk de oren. De strijders om het jeugdkampioenschap van het Behoort. Jaargang 2022. 70 jaar jong, de vereniging met een actief bestuur. En een tot dusver fantastische fokdag. Met hele mooie resultaten vanmorgen ook. Met name ook bij de 3-jarigen, maar dat zullen we straks gaan bewonderen. We bepalen ons eerst even naar de jeugd. 97, Rens van de Hornezaten. Een jongen, tiende 501. Uit Venate van Hornezaten. Moedersvader Norbert. Fokkeneigenaar El de Boer in Stiens. En ze neemt het op tegen het beste Twenter van vanmorgen. 103, Marielle uit de Westereen. Een jongen, Ulbron 502 uit Anna Grietica. Een stermerrie van de Hengst, Challe 454. En deze Marielle, die is gefokt door en in eigendom van de maatschap AFPW. Kamminga de Westereen. En het is natuurlijk interessant om te kijken of zo'n enter, een mooi ontwikkeld enter ook, mooi gelijnd, of die dat fysiek een beetje op kan, met name in de beweging tegen toch ook zo'n royaal ontwikkeld Twente. Aan de ene kant zeg je, het is een beetje een ongelijke strijd. Maar goed, het is aan de deskundigheid van de jury om daar uiteraard toch een besluit in te nemen. We willen natuurlijk uiteindelijk toch wel een kampioen en een reservekampioen kunnen huldigen. En dan ontwaar ik een aantal hoogwaardigheidsbekleders in de VIP-loge.
En dan is het mij voorjocht om uw commissaris Arno Brok je te verwelkomen. We stellen je ook commentieren op prijs. Als op jocht hier stel je van toch het is goed dat je dus een marreheide bij Witten had te vinden. En dat geldt ik voor jouw boorman, burgemeester Jeroen Geffen van Piet Zerkstradeel. Geweldig dat je beide zo mooi op het tafeltje met uw squashzitster Tineke Schokker van het Hiester-stamboek mij gewoon zo mooi zitten te genieten van al dat mooie wat uw stamboek in huis had. En het is ik voor voorzitter Jelte Wiersma van de Hiesterdalen een eer dat je hem hier bij u te gast bent. De kampioenskeuring van de jeugd. Ze binnen u dan hebben. Marielle de Westereen. Weet die de jury te bekoren en daarmee het jongerenkampioenschap veilig te stellen. Dat zullen zo dadelijk jaren van de woordvoerder van de jury, maar hij besluit ook net alleen nog, want hij stiet onder tafelsjoch van ons beide vrouwelijke juryleden, Esther Reen en Jolanda Slootjes. En die hebben wel zeker hun eigen mening. En het is zo'n Piet Bergsma omdat straks in een mooie taaljachting mooie bekende meidje. De strijd om het jongerenkampioenschap van het behoud, die komt in de beslissende fase. Nog even, en dan zullen wij de identiteit van de nieuwe kampioen van de jongeren kennen. Ze stappen nog eventjes hier Roem, even een onpost lieds Roensie. Kom maar even Tom, hier maar even langs. En dat neemt er nog mooi even in ontspanning, nog even stappen. En dat geldt natuurlijk ook voor het 20. Op dit moment beide nog potentiële kampioenskandidaten. En dan zitten ze wel eens op zijn Fries, het Kjellet Zwier. Maar de dames die zijn nog druk bij Piet Bergsma in Peteer. En de spanning stiert ik op het middenterrein. Maar ik hoop dat er op een ei Pieter Reek de challenge op de Sumara. Piet ontdij de eer om de uitslag bekend te maken. Ja, dankjewel. De witte rook, er hangen wel wat witte wolken, maar goed. Ik begin met twee hele mooie jonge paarden. Paarden die ook goed in het drastype staan, goed gebouwd zijn. Alle twee eerstpremiewaardig. En dan zijn er kleine details die de kampioen maakt of die de reservekampioen maakt. De een die stapt wat beter, die heeft wat meer ruimte in zijn stap en ook wat meer tact. De andere die is in draf, dan reist hij iets meer en heeft hij ook een iets beter achterbeen gebruikt. Dus dan heb je in beweging de een stapt beter en de ander draaft beter. En dan ga je kijken naar bouw en rastype. En dan vonden wij eigenlijk het modernst gebouwde paard met wat het meest opwaarts gebouwd is. Dan kom je toch bij nummer 97 als kampioen en nummer 103 reservekampioen. En ik, maar hield die beweren dat het heel dreig is voor een Inter om kampioen te worden in het winter. En zie daar, je wordt ogenblikkelijk uitgestraft. Maar gelukkig ken ik er wat dat betreft mij volslijn niet vinden. Met name het moderne en het luxe van deze Inter wat ik door Piet Bergsma een mooi opwaarts gebouwd broekwaar in zijn taaljachting
dat komt tot uitdrukking hier in dit kampioenschap. Maar ik een voortreffelijke reservekampioen voor de maatschap Kamminga, die je toch goed met een hele beste dag heeft. Maar zeker de familie de Boer Stiens, die beleven je misschien wel een drieën. Dat Rens van Hornezaten, de jonge tierde, prachtig succes ik voor die hiest, dat die hier jeugdkampioen was. Uit een eigen Foktemerrie en dan derde kampioen uitvakken wat mooier onder meer. Loopmeesken. Nou, we hebben het toch maar even doen, hè? Ja? Nou, en zet ze maar horen om te wie het wordt was zo. Nou, de ook krijgt de eerste komst. En als het net niet zin is, dan geen van derde. Maar een grote verrassing, denk ik. Ja, zeker. Altijd, ja. Het was nooit te vollenheid, denk ik. Want het is gewoon zo, ja, het is heel bijzonder. Dus, Liet je hem dan maar eens even jaren voor die verrassende jeugdkampioen. Rens van Hornezaten, vierde keer Norbert van de familie de Boer in Stiers. En natuurlijk de maatschap Kamminga en alle vooral Mariella uit de Westereen. De mooie royaal ontwikkelde twinter van Ulbral Geer Schaller. Goedemiddag, wij staan vandaag bij de Fokdag in Gerijp. Mijn naam is Dianne Posma, naast mij staat Hielkje Terpstra en Louise Hompen. Hielkje en ik zijn van het Jonk AFPS en we hebben vanochtend eindelijk weer een keer het schaduwsireren mogen organiseren. Ja, en Louise, wat vond je er eigenlijk van? Nou, het is altijd heel erg leuk om met leerlingen, zoals ik ze dan noem, op een Fokdag te zijn. Om echt in de praktijk te kijken, tuurlijk heb je ook livestream en van alles, maar in de praktijk leer je toch het meest. Ze kwamen van heinde en ver, van Brabant, Limburg, Groningen en Friesland. Hele enthousiaste groep, zeer gemotiveerd. We dachten even bij het voorbespreken misschien dat ze na een uurtje of anderhalf uur wel klaar zijn. Maar we hebben tot 12:30 eigenlijk met de hele groep heel gemotiveerd aan de slag geweest. Ja, en we willen u ook nogmaals bedanken dat u het zo graag en zo enthousiast heeft volgeleid eigenlijk. Nou, en Hielkje, wat is jouw mening over de dag van vandaag? Nou, wat natuurlijk heel leuk is dat we hier met allemaal jonge, enthousiaste mensen zijn van het Jonk AFPS. Je leert van elkaar, maar je leert elkaar ook kennen en daardoor maak je echt een nieuw netwerk eigenlijk, waardoor je samen naar dit soort activiteiten toe kan. Dus dat is alleen maar heel leuk. Je leert er ontzettend veel van en het is ook nog eens gezellig. En we hebben natuurlijk als voorbeeld Louise, die ontzettend veel weet van het ras en waar we nog heel veel van kunnen leren. Dus daar zijn we heel blij mee. En vind jij het nou ook leuk om dit soort activiteiten te blijven doen? Word dan ook lid van Jonk AFPS. Nou, dankjewel en hopelijk tot de volgende keer. Eventjes voor de orde, we gaan 2 kleine rondjes stappen. Binnen de kruiwagen. Binnen de kruiwagens, kan ik beter zeggen.
De jury zeer geconcentreerd de paarden nog eens eventjes observeren. Mevrouw Jolanda Slootjes, mevrouw Esther Reen. En last but not least, onze inspecteur Piet Bergsma. Zeer serieus bezig om deze relatief toch mooie grote groep 3-jarigen. En wat hebben we wat dat betreft alleen al een topdag als sportvereniging te uitbehouden. Met zoveel kwaliteit bij de 3-jarigen vanmorgen en hier vanmiddag opnieuw te bewonderen. Dat geeft de sportvereniging en met name het jubileum een extra boost en ook extra glans. En daar kun je trots op zijn als bestuur. En dan heb je natuurlijk weinig tot geen invloed op. Je bent alleen maar voorwaarden scheppend bezig. Maar het is toch een kroon op het werk van het bestuur en van de leden. Dat je hier zo'n mooie collectie 3-jarigen kunt laten zien. Maar ja, dan komt zo dadelijk natuurlijk de drafronde. En daar zal onherroepelijk verschil ontstaan en zo hoort het ook. Maar het is natuurlijk uiteraard niet in de laatste plaats van de jury om daarin ook wel overwogen tot een goede besluitvorming te komen. En dat lukt vast, daar ben ik van overtuigd. En natuurlijk hopen we te genieten van een aansprekende ereronde. En dat de paarden mooi op eigen benen tot verdragenheid weten te komen. En hun talent in de bewegingsvorm, de draf, optimaal aan de jury kunnen tonen. Zonder overmatig zweepgebruik, netjes aanjagen. En daar komt de eerste kandidaat. Kijk, en die doet het in een mooi tempo, niet te snel. Lieke R. de Marcus keer Schalle. En u mag gerust applaudisseren als u onder de indruk bent van deze Lieke R.R. Dat was Willem Houterman in eendrachtige samenwerking met Charlene de Boer. Een keurige presentatie. De volgende. Kom aan. Een beetje tempo erin, een beetje aansluiten op elkaar. Dan kunnen we blijven genieten van mooi en sterk optredende 3-jarige paarden. Attentie voor Albert en Lieke Lux. Zij presenteren 112 Cora van Beinten. De presentatie van Cora van Beinten in de familie Hilliger en Heger Beinten. Dan 116, rustig aan. Jolina van de Marrewiek. Johannes Maltjerk van de familie Bauma, Drachter Compagnie.
En u mag best applaudisseren. U ziet het, dat die paarden daar wel degelijk op reageren. 118. Lara van Oostenburg. Uit de fokkerij van Arie de Hoek. De Tjalle Malbeer. Dan komt hij voor de ereloge. Bent u onder de indruk, dan mag u dat best laten merken hoor. Uit Anjem, de fokkerij van Willem Sonnema. 124, Lutske van het Kalkenloon. Julius de Duitse. En je hebt hier vanuit het middenterrein nog ook een beetje de indruk dat de paarden een beetje last beginnen te krijgen van de warmte. Maar misschien schat ik dat volledig verkeerd in. ...125. Luca van de Marbohoeve, de tiende Maltine. En Lindolfi in Kolmerpomp. Veel enthousiasme langs de kant voor Luca Liefke van de Marbohoeve. De laatste, 137, Lutske Haan, de Tjebbe naar Alwin. Van de heer Wijnterp uit Rotterdam. Weet die ons dan te betoveren in deze finale ronde voor de driejarigen, voor het kampioenschap en de AKW Dalma trofee. Veel enthousiasme opnieuw langs de kant voor de laatste kanshebber, de Tjebbe Alwin, Lutske Hagenaar. En dan komen ze natuurlijk terug en dan volgt onverbiddelijk de selectie. Met 105 wederom aan het hoofd gaan we nog een keertje rondstappen. En ook dit keer weer graag het verzoek om even binnen de kruiswagens te gaan stappen. Zodat we de baan niet onnodig groot en lang maken. Nog volop concentratie en strakke gezichten bij de voorbrengers en de aandrijvers. En dat zal zo blijven totdat de beslissing gevallen is. En uiteindelijk zullen ook hier 2 inzenders vreselijk gelukkig worden. En het kampioenschap, dan wel het reservekampioenschap, gaan betwisten. En dat is uiteraard aan de jury.
nogmaals, als je zo ziet rondstappen, en dan hebben we misschien een aantal in de drafronde vanwege de warmte wel eens beter gelopen dan vanmiddag, maar dat neemt de jury zeker mee wat ze ook vanmorgen hebben gezien. Dat mogen duidelijk zijn. De dames zijn nog in discussie met Piet Bergsma over ja, welke twee of ze gaan overhouden. En welke eigenaar ik vervolgens moet teleurstellen. Ja, die dames die dit zie je net van de bal eten. Dat kan ik dan alles wel vernemen. En dat is ik mooi. Heb ik een blij bericht voor twee deelnemers in dit geval. Dat ik netjes voorop Willem Houterman, die mag wel even binnen blijven. Dat betekent het einde voor Albert Lux. Dat betekent ook het einde voor 116. Dat betekent tevens het slotakkoord voor 118. Het is ook voorbij voor het avontuur van 124. En ook 125 onder dankzegging mag verdwijnen. En dat betekent, Richard Hofstra, dat jij binnen blijft. 137. En dan geef ik zo dadelijk de microfoon met veel genoegen aan Piet Berg om bekend te maken welke van de twee kampioen dan wel reserve wordt. Ja, dankjewel Henk. Dit was Toch niet een heel gemakkelijke klus. We hadden heel veel kwaliteit in de baan. Paarden met heel goed stappend allemaal en ook goed dravend. In de grote baan dan vallen ze misschien wel eens wat tegen. Maar we hadden veel vanmorgen al, als 3-jarige heb ik het vanmorgen ook al gezegd, we hadden veel kwaliteit in de baan. Goede paarden, ook jeugdige paarden, paarden die goed konden bewegen. En nu hebben we twee overgehouden. De een die stapt wat beter, een heel ruime stapper. En ook goed stappend paard met veel rastype. En de andere is wat moderner van opdruk. Maar die zou af en toe kunnen stappen. En die draf niet van elkaar niet zo heel veel. Dus dan denken we dat wij voor het meest complete paard hebben gekozen. Wat ook veel rassen heeft. Wij hebben gekozen voor nummer 105 als kampioen en nummer 137 reservekampioen. Gefeliciteerd. Dankjewel, Piet Bergsma. En daarmee kennen wij de winnaar van de AKW Dauma trofee. En natuurlijk een dolblije familie Veenje van der Leij. Hun Lieke RR kampioen bij de 3-jarigen van de 70ste volkdag van Taalisbehoud. En is eveneens heel aansprekende reservekampioen 137.
Lutske H. van Tjebbe uit een alweermoeder van de heer Piet Wijnterp in Rotterdam. En meneer Wijnterp, waar ben je en waar bloeien je? U mag dit hoogtepunt wel heeft u mij beleven van dichtbij. Hij weer helemaal van het centrum. Nergens op rekenen en dan wil je niet in de winter voor de reservekampioen. Ja, nou een hele gelukkige familie en nou een hele mooie jonge familie die daar weer actief in de volgerij is. Dat vind ik toch wel heel positief. En dat is ook voor de vereniging een opsteker, dat de jeugd het vindel weer oerneemt. En ook mensen. Ja, hartstikke bedankt. Hier jongen het een beetje verwachten. Nee, zeker net. Ja, je hoopt het natuurlijk altijd, maar ja, ik zeg nog een jongen, ik ben er helemaal van diende, zeggen ze dan. Maar we hebben het protocol. Misschien een jongen wat nuchter erin. Ja, nee, ik ben super trots. Ja, en met mijn kinderen heeft hij al alternatief mooi. Later er meer in de stad heeft, ja, ik ben super trots. Feest toch, jongen? Absoluut. Ook mensen, en niet wel iets prachtig, nee, maar dat is ook wat bijzonder. Of net dan? het is een heel bijzonder uur, want hier is vak is bij de hiking. En de kinderen erin. En bij de hiking die begonnen met mee. En deze Mary die is grupper achter een playground. Dus altijd met zijn Shelley is eigenlijk voor ons persoonlijk heel speciaal. Ik denk altijd maakt het verhaal nog specialer eigenlijk altijd al is. Nou, geniet ervan en wees maar lekker emotioneel, want het is je van harte gegund. En Willem, ik gefeliciteerd. En Johnny natuurlijk ik. Nou, geniet dan maar eens een keer van deze Lieke RR. En van die Dekselse Lutske H. Een schitterend mooi kampioenslink. Een Grutske Willem Houterman met Charlie de Boer. En natuurlijk ook top voorstel bij Richard Hofstra van de reservekampioen Lutske. Tijdschema spreekt van 16:25, het is net eventjes later, maar nog keurig binnen enige extra tijd. De kandidaten, te beginnen met 83, Wilhelmina van Dijk Mania Staten. Geboren in 2015. Vader is Eibert 419, moeder Meindertje van de Zonsgaten, moedersvader Sierik 326, fokker-eigenaar BB Dijkman de Marsen. Vervolgens 150, Isa van de Marbohoeve, geboren in 2018. De vader is Julius 486, de moeder Machteld Z, moedersvader Tieme 398, fokker-eigenaar de heer F. Ludolfi in Kolmerkom. 151 Hinke Yveske van de Zimmerdiek, geboren in 2018. Afstamming Johannes 484. De moeder Eline van de Oudediek, moedersvader Norbert, fokker-eigenaar D. van der Boon in Noordbergen. En aanwezig blijft 155, die wel gerechtigd was, maar die niet verschijnt. 159 tenslotte, Yveske van JHV.
geboren in 2015. De vader is Heike. De moeder Teetske van de Hameren. En de moedersvader is Fritse 423. Fokkeneigenaar JGV in Garijk. Dan hebben we alle kandidaten. De jury, in dit geval de dames Esther Reen en Ulrike Bijsner, samen met Piet Bergman. Jullie, daar haast hem, daar rent er maar eens op. Een jong jongen. Hier. De joch. Wie zit er deze week? Kampioenschap 4 jaar en oudere Merien. Als eerste Wilhelmina van Beekmania staat er, met Marijn Zwart en Mieke ter Schuure. Een mooie, correcte presentatie. We bepalen ons tot de volgende kanshebber. Isa van de Marbohoeve. En Julius uit de ultieme moeder. Van Ludolfi en Kolmerpomp. Vier kanshebbers met het eremetaal in deze leeftijdscategorie. Het kampioenschap, dan wel het reservekampioenschap. De volgende kanshebber. Hinke Yveske van de Simmerdiek. Hannes 484, maar Norbert 444 van Van der Boon in Noordbergen. En we gaan naar de laatste kanshebber in deze groep. 159. Yveske van JHV. Heike Malfritse. Veenje Garijk. De finale bij kampioenschap 4 jaar en oudere merries is aanstaande. 2 zullen er overblijven en 2 zullen nog de pistes dienen te verdwijnen. Daar moeten we helaas afscheid van gaan nemen, zo duidelijk. Maar niet nadat ze nog een keer een kleine ronde in stap hebben afgelegd.
Wordt het de Kuiper? Wordt het de Julius? Of trekt de Johannes aan het langste eind? En poetsen natuurlijk die Heike ook nog niet uit. Die laatste. Binnen mogen blijven 83 en 150. En de overige twee worden onder dankzeggen helaas verzocht om de piste te verlaten. Nog 2 kanshebbers over. De Leibert van Douwendijkman uit Marsum. En de Julius van familie Ludolfi uit Kalmerpomp. Aan Piet Bergsma de taak om de kampioenschap bekend te maken. Ja, dankjewel. 2 hele goede paarden, 2 goede eerste premiepaarden. En dan zijn de verschillen niet zo heel groot. De een die draafde wat beter en de andere die stapte weer wat beter. Dan kijk je naar sommige exterieurkenmerken. Is de ene iets meer sabelbenig als de andere. En dan kijk je naar van wie heeft het beste rastype, wie is het luukste. En dan hebben wij besloten dat we toch maar nummer 150 kampioen en nummer 83 reservekampioen. Gefeliciteerd, 2 hele goede paarden. En ook die andere 2 paarden waren ook prima paarden, prima eerste premiepaarden. Maar er kunnen maar 2 kampioen en reservekampioen worden. Een hele spannende ontknoping toch ook weer bij deze groep. En natuurlijk zien we dan voor het 50 straks nog terug voor het algemeen dagkampioenschap. Waarin hij het op gaat nemen tegen de beste 3-jarige, de beste Twenter, Wenter, in dit geval Enter. En dan gaan we kijken wie straks het algemeen dagkampioenschap. Onze ringmeester Harm van der Meulen. Die grijpt nu toch even in. Het is een kampioenschap en natuurlijk hebben wij alle bewondering voor alle adhesiebetuigingen voor onze veehouders en boeren en de agrarische sector. Maar we vinden het op dit moment toch ook gepast zoals het hoort. Rood, wit en blauw voor de kampioen. In dit geval van de heer Ludolfi in Kalmerpomp. En het reservekampioenschap voor de familie Dijkman uit Marsum. Met hun Wilhelmina van Dijkmania Staten. Die het toch aan het laatst toe heel spannend wist te maken. En voortreffelijk werd gepresenteerd door Marijn Zwart. Een fraaie applaus voor Lisa van der Marbohoeve en Julius Keertriebe. En een hele gelukkige familie Ludolfi Kalmerpomp. En natuurlijk felicitaties voor de familie Dijkman.
Maar die schitterende reservekampioen Wilhelmina van Rijkmania staat. De Eiberkirchir. Kampioen Inter Rens van Horne zaten tiende. Norbert van Eldeboer is tiens. Kampioen 3-jarigen 105 Lieke RR. De Marcus Malcelle van Elfveenje van der Leij in Garijp. En tenslotte natuurlijk de zojuist bekroonde Issa van de Marbohoeve, de kampioen bij de 4 jaar en ouderen. En daarmee hebben we de startlijst voor dit algemeen kampioenschap compleet. Deelnemers aan de laatste rubriek, de aangespannen rubriek, de tweespannen. U bent hierna na de huldiging van de algemeen dagkampioen aan de beurt. En dan kijk ik even op de klok, 5 minuten over 5. Redelijk netjes op schema. Een hele aantrekkelijke dag met vele hoogtepunten. Mooi aangespannen sporten ook. Veel kwaliteit in de baan. Met uitzondering van een nieuwelingklasse voor de jonge Friese paarden. Toch ook volop deelname in diverse rubrieken. Een beetje een karige bezetting bij het 3 kampioenschap. En weer een hele mooie lijst met 2 spannen straks. En kijk die kleine Donderse Boet daar maar weer eens eventjes marcheren. Het zou toch wel heel bijzonder zijn als hier vandaag een Veulen kampioen gaat worden. Dat zou wat zijn. Sensatie op de 70ste fokdag van Dat het Behoort. Kan hij lopen of kan hij niet lopen, dames en heren? Je wordt er warm van. Ja, die weet hoe hij zich moet presenteren. Prachtig om te zien. Heel mooi gebouwd toch ook. En niet voor niets dus bekroond met het kampioenschap bij de Merrieveulens. En wie weet. Hij zet, of zij moet ik zeggen in dit geval, zij zet in elk geval duidelijk de toon in dit kampioenschap. Dan moet de rest nog maar eventjes aan de bak om net zo'n prachtige presentatie te geven. Het Enter Rens van Horne zaten, de 4e man Norbert, doet uiteraard zijn uitstekende best om natuurlijk ook hoge ogen te gooien in dit dagkampioenschap, dit overall kampioenschap 2022 van de 70ste voordag van Dat het Behoort. Dat was kandidaat nummer 2. Maar de koek is nog niet op, dames en heren. Ik ontwaar 105 met Willem Houterman. Lieke RR. De Marcus Malcelle.
van familie Veenje van der Leij uit Garijp. Toch ook instemming vanaf de kant voor de beste driejarige. En dan komt dan hier iets meer routine in de baan. 150 Isa van de Marbo Hoeve en Julius Maltine van Ludolfi uit Kolmerpun. En het is natuurlijk aan de dames, mevrouw Slootjes, mevrouw Reen en de heer Bergsma, om een keuze te maken. Een prachtige ontwikkeling en ja, toch schitterend de manier waarop met name dat Mary Veulen de toon zette in dit kampioenschap. En we zijn natuurlijk met elkaar verschrikkelijk benieuwd tot welke ontknoping dit zal gaan leiden. Dan komt Jalmer de Groot nog een keer met die Dekselse troefke van mevrouw de Boer. Die hele mooie, luxe boet. En ja, de bloeddruk hier en daar langs de kant, die loopt hoog op, dames en heren, dat kan ik u verzekeren. Kiest de jury voor het avontuur door een Veulen te benoemen tot kampioen? Of kiezen ze toch meer voor de gevestigde orde, voor zover je daarvan zou kunnen spreken? Als je het hebt over een enter, een 3-jarige en een 4-jarige. Maar goed. Uiteindelijk blijft er maar eentje over. Nou, in zoverre is de beslissing gevallen dat ik zowel het Veulen, hoe schitterend ook, en het enter moet verzoeken de baan te verlaten. En daarmee kiest de jury toch voor een van deze beide overgebleven kandidaten. Wordt het de 3-jarige dan wel de 4-jarige. En dat wordt zo dadelijk aan u gemeld door Piet Bergsma. En uiteraard met de beslissing is gevallen. Ik geef het woord in dit geval voor de laatste keer. Nou, niet voor de laatste keer Piet, maar vandaag denk ik wel. Krijg je opnieuw 2 microfoons van mij om ons op de hoogte te brengen van de uitslag van dit kampioenschap. Dankjewel Henk. Ik zei al tegen Henk, we hadden de twee jongsten hebben we eruit gestuurd en wij vonden eigenlijk dat ze heel veel toekomst hebben, alle twee. Maar die toekomst komt nog. Ze konden vandaag het niet tippen tegen deze 2 kanonnen. Echt een paar hele mooie merries. Een 3-jarig en een 4-jarig, meen ik. 2 hele rastypische paarden. De een is wat correcter in het achterbeen wat qua stand. De andere is een beetje sabelbenig. Maar qua gangen hadden we toch nummer 150 kampioen en nummer 105 de reservekampioen.
En dat betekent dat tot kampioen is uitgeroepen, de 70ste kampioen in de geschiedenis van de fokvereniging. Catalogus nummer 150 en de reservekampioen 105. Succes voor het team van de Mersken opnieuw. Het is aan de voorzitter van het stamboek in eendrachtige samenwerking met de eerste burger van de gemeente Tietjerkstradeel, burgemeester Jeroen Geffen, gegeven om de ereprijzen uit te reiken. Een fantastisch moment tussen de burgemeester en voorzitter Popke van der Meulen in eendrachtige samenwerking. De kampioenschap Utrecht en een voorzitter Tineke Schokker. Het wordt om het wandboord Utrecht. Ja, nou wat is er mooier als dit land erbij. Fantastisch daar jongen. Kwaliteit, ik zei het laatste hier heel dit, kwaliteit is echt top. En ja, dan zakkampioen en reservekampioen. Lokweesken, eigenaren, fokkers, voorbrengers, degene die zijn kleermaker had. Super en tegen Lokweesken. Dank u wel, mevrouw Schokker. En ja, dan moet ik natuurlijk ook even bij de heer Geffen, Jeroen Geffen, even een praatje maken. Jo, hij hier de hele dag genoten, denk ik, van deze schitterende ambiance hier op de Samarheide. En dan, ja, je moest wel even lang wachten om die mooie ereprijs uit te brengen, maar ik denk dat je op mijn hele protte mocht en willen dienen hebben. Ja, dat weer een mooi te worden. En wat is mooi dat we deze activiteit hier op Samarheide hebben. En prachtig mooi dat er zoveel meer kan bijbinnen. Dus iedereen gefeliciteerd bij dit mooie evenement. Dank u wel. En natuurlijk, nog steeds op de werk begint super te wennen, heb ik het idee. Nou, het is toch geweldig. De dijkkampioen op een jubileum voor dij, wat wil je nou nog meer? Jo zijn ze straks, ik heb er 20 hier op wachten, maar het is het wachtje wel geweest. En natuurlijk het team van de Mersken, die daar een wezenlijke bijdrage aan heeft. De kroon op het werk aangezien ik dan altijd. Ja, zeker. Maar de kroon is net alleen voor mij. De naaie jongen, Gerlof Jongensma, die trekt bij u is. Die rint ze nog voor het eerst. Druk compliment. Ik bedoel, hij doet het dan maar even. We hier natuurlijk een oren in. Die is van hemzelf begonnen. Gerlof staat 10 en die doet het ook goed. Nou, en dit hinder het Jelmer Ketelaar en daarom Jelmer er ook even bij. Die heeft de laatste week daar heel soort die in stadwerk. En als ik dat shirt wat ze nou doen, dan is het compliment van hun. Hartstikke mooi. Nou, gefeliciteerd en kerst wie wezen met zo'n mooi team. Van Hagen, hè? Dat maakt er wel bij. Ja, maar ik heb al even een veertje in de broek stutsen. Ja. Nou, en dit is natuurlijk, ik let de jury even voorgaan om de felicitaties. Ik word de reservekampioen. Nou, en ja, het begint op een grote lied in de familie. Meijer is die en ik alweer. Nou, dat ging hem, denk ik in de 4e net bedenken. Ik ken de reservekampioen op zijn jubileumkeuring. De dag kan net meer stikken. Nee, zeker niet. Dit is fantastisch. Ik denk altijd, mag even zeggen, dat het dorp zo ging gaan riepen om te liedjes. Geniet ervan. En het team van Tjalling de Boer en Willem Houterman natuurlijk, ik ook bezig. Maar dit mooie succes. Joop, hast u de passende muziek kleren voor het huldigen van de algemene dijkkampioen. Beste mensen, die hier alle even staan. We brengen ere en hulde aan de kampioenen van de 20ste voordijn van dat het behoort.
opmerken. En natuurlijk van mijn kant ik nog even de aanvulling. Dat naast het prachtige wandboek van het stamboek, ik, de familie Bosma uit Kolomenzwaag van de Hieslerhouderij, waar een dekking traditioneel beschikbaar stelt het voor de kampioen. Dus een extra ereprijs en dank aan de familie Bosma voor het beschikbaar stellen van dat ze daar gewoon al een traditie vinden is. Ik ben daar uitbehoud. Een gratis dekking in mijn uitzichtje op het station van Gaatse Bosma. Applaus en een passie muziekje op. Kampioen. Daar komt hij nog een keer. Applaus. En natuurlijk de reservekampioen. Eer en glorie hier op de Sumarenheide. Schitterende kampioenen. Wat een topdag voor de vakvereniging. De finish komt in zicht, beste meester. Een maatje is ook voor de traditionele slotrubriek die het stijlvol is, die kwaliteit in hem draagt